bij de mensen van de DDR. Ik wil hier. Eén, twee, en uit, en hup! Ah, zie je wel? Ik heb gelezen, Groene staat, gaat terug in de tijd. En dan heb ik echt gezet, hoezo, waarom? Zou je er iets over willen vertellen? Natuurlijk. Eigenlijk heeft dat tweeërlei doel. Natuurlijk met de oldtimers ga je vanzelf terug in de tijd. Voertuigen hebben een bepaalde leeftijd. Voor auto's van minimaal 25 jaar. Voor motoren een bepaalde techniek. Maar terug in de tijd was voor ons ook eigenlijk de opzet van ons dit weekend. Afgelopen jaren zijn we elke keer 's morgens in Groene begonnen. En ook in Groene geëindigd. En de jaren daarvoor was het eigenlijk altijd op de zaterdag met de legerjongens, eindigend op Groene Podium. Tussen de bunkers van het oude Hertenpark. Maar nu Groene Podium, oftewel een oud Duits stoenpunt. En door omstandigheden waren we nu eigenlijk gedwongen om ook de zaterdag konden we uit te wijken. En dan was het eigenlijk al voor de hand liggend dat het Groene Podium werd. Vandaar eigenlijk tweemaal terug in de tijd. Met de leeftijd van de auto's, oldtimers, maar ook eigenlijk een keer met de opzet van ons evenement. Waar is eigenlijk het idee van ontstaan van de oldtimers in Groene? Want ik dacht dat het dit 10e of 11e jaar was. Misschien kan je daar iets over vertellen? Het is het 11e jaar. Het is ooit begonnen dat een aantal Groenenaren, onder andere Henk Riceeuw en ondergetekende, hadden een oldtimer, waren lid van de Zeeuws-Vlaamse Oldtimer Club. En toen was er eigenlijk actie gehouden voor een nieuwe school. En dat is eigenlijk het allereerste idee geweest dat Henk en ik eigenlijk een oldtimerrit Groene gingen organiseren. Oftewel een papvretersrit. Met als batig doel, met als goede doel een bijdrage te kunnen leveren aan de nieuwe Meerstromerschool. Het jaar daarna, het is zo goed bevallen dat we het jaar daarna hebben we het gedaan voor de Grote Kerk. Maar daarna is het evenement eigenlijk gegroeid tot wat het nu is. En we doen nog steeds aan goede doelen. Ongeveer €500 wordt besteed jaarlijks aan een goed doel. Heb ik nog gevraagd van hoeveel deelnemers waren er eigenlijk dit jaar? Gisteren, de zaterdag, waren er een kleine 180 deelnemers. Verdeeld over de brommers, legerauto's en burgervoertuigen. En vandaag waren er 250 deelnemers. Dat waren fietsers, motoren en ook de burgerauto's. En ik vergeet bijna de zaterdag. We hadden een record aantal oldtimer tractors, ruim 41.